Ik ben Tim Kuipers en ik werk als IT International Demand Manager bij SDWorks. International Demand Manager is eigenlijk een brugfunctie tussen enerzijds IT en anderzijds business. En onze bedoeling is om enerzijds binnen IT een soort van business pad op te zetten, om de IT-initiatieven te challengen. Anderzijds binnen business om een aantal opportuniteiten te detecteren om daar IT-wise dan iets mee te doen. Je hebt de diversiteit in, enerzijds in technologieën, anderzijds in de verschillende businesses waar we mee bezig zijn. Er zijn eigenlijk twee redenen waarom ik voor deze job gekozen heb. De impact die je hebt vanuit deze rol op de ganse IT-organisatie. Anderzijds ben ik gefascineerd door deze job omwille van de internationale context. Als ik 's morgens om 9 uur een meeting heb, moet ik hier absoluut om 9 uur zijn. Maar het kan even goed gebeuren dat ik 's morgens eerst een uurtje of twee mijn mails thuis check en van daaruit na de files richting Antwerpen trek. Dus binnen de grote groep van 420 IT'ers heb je een zeer breed portfolio, gaande van een netwerkingenieur, projectmanager, business analyst, developers, maar ook IT-consultants die de oplossingen die de eerste groep hebben gebouwd, meepakken en gaan customiseren en uiteindelijk ook gaan implementeren bij klanten. De nieuwe IT'er, als ik dat zo mag noemen, moet eigenlijk een combinatie zijn van twee aspecten. Hij moet zijn vakdomein beheersen, anderzijds moet hij ook een minimum business kennis hebben om die twee optimaal te kunnen combineren. Ik kom graag naar het werk omdat ik hier kan samenwerken met inspirerende collega's, zeker ook inspirerende leidinggevenden, waar ik als jonge medewerker toch nog een pak van kan leren. Als 29-jarige, toch nog relatief jong, heb ik echt het gevoel dat ik kansen genomen heb, maar vooral ook gekregen heb. En dat is voor mij toch wel iets dat SDWorks als werkgever uniek maakt.